Nancy de Bebbeleer. Hallo Bebbeleer. Hallo. Hallo. Dat is de gek van de Cam. De Kim van de Cam. En dus, is dat een koosnaampje, de gek van de Cam? Nee, dat is een leven niet. Oh. Nou, even. Dat is Jan de Sik. Oh, dat is zo een weer. familie. Hey. Jan de Sik? Ja, dat is de bijnaam van mijn vader, Jan de Sik. Oh, Jan de Sik. Ja. En wie is nou Jan de Sik? Eh. Oh, oké. Nee, ik doe even... Nee, dat is niet. Toontje, dat is mijn buurman. Toontje. Het heeft vroeger veel liever versieren. Dat is veel vroeg idee. Nou is ze gevlogen. Of komt hij nog onder? Ja, die kunnen we beleven. Maar wat kop gedaan dan? Nou, Jan de Sik, daar zit, die in de pap zit van, de mos hij, die strootpassen in, want er zitten duk mensen boeten. Ja. En dan kan ze misschien een leuk verhaal vinden. Oh, oké. En toen zei ik van, ja, is dat dan dat bankske? Nee, dat is dat bankske door verderop, hè, waar ze op Ja, deur dat zitten. zitten ze ook vaak. Hebben we ook wel eens een keer een opname gemaakt. Oké. En toen ging een van die mannen voor ons nog Duitse frikadellen halen. Die ging die altijd ergens halen of zo en die zegt van die mossenpreuven, die zijn lekker. Dus toen, ja, na de opname is dit naar huis toe gegaan, hè, voor ons een frikadellen gehaald met mosterd. Ja, maar zo zien ze wel, ja. Ja, Ja. en we hebben hier, volgens mij was dat een keer op een zaterdag, we zijn net over dat pleintje gereden, hebben we, volgens mij goed die Zelder met de achternaam. Ja, zo weet ik ook. Nee! Ja, dat is allemaal hetzelfde. Ken dat Die woont allemaal heel veel van hetzelfde, ja. Liesbeth, ken je? Lisbeth, ja, is een achterlijk van mij. Heb je die uitzending gezien toevallig? Nee. Nee? Nee, heb ik niet gezien. Toen zo, Liesbeth die heeft ook voor de dingen heeft die Ja. dat ook een beetje afgemaakt. Ja, Zo dat voor zit de- ze ook altijd. En toen zoet hij s'morgens, we waren al op die, toen zoet hij s'morgens zoet hij in de ochtendjas lekker boeten Dat doen we ook. met een tasje koffie. Ja, dat doen we ook. Soms morgens. zou er wel een bikini aan. hè. Goed zie. Zet de drink aan een keer. Wilt je hier gaat fris? Met de warmte. Wilt je Nou, gaat drinken? de Cola, wil ze- Fanta. Dan wil ze het niet weten hoe zier wij al verwend zien vandaag. Met ja. Dat buikje van die begint ook al te komen. Ja. Ik was net nog een 10 jaar zeg. Op L1. Oh ja? Ja, ik kijk altijd naar Zeroffers. Ik vind dat taaltje zo leuk. Het taaltje, Dat Venloos. het Venloos. Ja. Het is ook Zo, een die gaat door in vent. Limburg, hoor. Je gaat door in Limburg. Ja, en zo zeker. wat fruitjes over maken. Ja, Ja, ja. dat heb ik vaak gezien, ja. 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 En jij ziet echt geboren en getogen in Remmen. Ook hier in deze... Ja, ik ben wel een keer Oetremen Ja, weg wel, geweest, maar ik ben niet Dat is niet geboren. geboren. Ja. En En dat is ook een Venlo gewoon. Voor zo vanaf komt. En in Echt hebben we gewoond. oké. En waar woont Jan de Sik dan? Kent. Ja, ik heb vroeger Was ze die. net Zeist. Ik heb Ja. die vroeger ook altijd gewoond. Ik ben hier ook geboren. Ja. Dus ik kan niet iedereen ook. Jan, moest me wel even vertellen wie En ze... dat is een nikske voor mij. Een achternikske. Aan de overkant wordt een achternikske. Maar dit is een heel gezellige, leuke plein. Allemaal lieve mensen, ja. Lekker rustig. Iedereen steunt hier elkaar. Alleen, zo. Hier, wat is het? Nancy! Maak ik niks. Kom eens naar buiten, Nanske. Kom maar. Maar doe het ook een Venlo gewoon, dat is het dan. Wat Ja, is een het? kameraden Ben. Hè? Ben Jansen, kent ze niet? Ja, Ben. Ben Jansen uit de Velden. Van de autodingen. Van de auto, van een garagevaart. Van die oh ja. Wat Ik voor kan een wel. was ik weg in Velden. Die weet ik wel, dat is vlak bij de snelweg. En bij die peren. Er ligt toch wat van die huisjes. Ja. En de eerste man, daar was ik kameraad mee. Die is toen overleefd na joh. Kijk, wat de deuren best ook van Venlo, hoor. Hé, dit Nou. is seksbom. Ik ben een getogen Velderse en ik woon nu in Londen. Oh, oké. Dat telt je is wel een beetje de Venlo. Ja, het is niet helemaal... Nee. Dat heb ik geen gnu gewoon in Bijna net zo erg als Remung. Ik ben verkeerd, maar ik heb ook geen goede vandaag. Niet? Nee. Oh. Nee, oh nee. De beste team van Remund. Ja, vind ik ook. Ah, voor Venlo gaat ook nog. Nou, Dat zijn velden. Qua Matje Dijkman ook niet te vanaf. Wie? Matje Dijkman.
Hè? Oh ja, dat kwam vanochtend. Dat is Amerika. Maak je weer? Dijkman. Dijkman. Ik heb ook die sekjes voor de pan. Van de Teddyboys. Op de Van de Teddyboy. Teddy Boys. Die lijkt ook... Wat, is hij krank? Ja? Wat wil je gaan drinken? 2 weken geleden heb ik hem gebeld. Eerst even kletsen. Ja. Niet ertussen. Nee, maar wat, Nee, ik ik ga er tussenuit. Nee, dat is ook niet. Weet je. Nee, ik ga. Jan, de meester van mij tussenuit gewoon. Ja. Maar dan moest je eerst vertellen van wie ze aan de B-naam Jan de Sik komt. Dat heb ik van mijn vader. Vroeger was ik bang. Dat Sinterklaas maakte dit, ik ben ziek. En daarom kreeg ik ze aan het ziek. Ja, maar doe ik er ook heel lang zo'n sik had. Nee, Jawel, ik heb het goed. Nee, Fantamas. Nee, ik heb nooit eens gehad. Maar Dick was bang voor Sinterklaas vroeger. Ja. Ja? En dan... En dan leed pap een baard de staan. paard. Dat die ik heb wat toe. Daarna plek de degen Maar wat en dan kwam de hier, maar hier deed iedereen in de bijnaam hier in het veld. Allemaal hebben ze in de bijnaam. Oké, Jan de Sik, wat is die B-naam? Ik heb geen. Nee, maar toen die aarde. Ja, Anneke Tanneke Jawel, Toverheks. het is een van Jan van de Showveger. Nee, maar ik zei dus altijd vroeger Anneke Tanneke Ja. Toverheks. Wie zei dat tegen dich? Iedereen zong dat tegen mij, mijn ooms. Maar waarom dan? Ja, dat was gewoon zo. Anneke Dus- Tanneke Hij is Toverheks. toch altijd een best een beetje? Omdat ik Anneke heet. Dat vliegen Anneke. we best door de Ja. logsoffice. Nee, die allemaal. Ja, ik vlieg weg soms. De bezem. En Toon, hè? Wat is die een B-naam? Ook kennen. Nee. Ja, maar dat is een gemeente, hè. Al zo. Maar meeste gemeenten die in het veld gehad en de Ja, die hebben allemaal meestal Zit maar wie de B-namen. kuil, wie de kerp, Klets. de klet, noem maar op, die hadden allemaal bijnamen. De klets? Ja, dat zijn dan zeg maar die van het Scheffer, maar die noemen ze dan de klets. Klet. Dat hadden vroeger allemaal in de bijnaam. Ja, en Duk is het zo dat de mensen zelf Duk niet meer weten waar dan de B-naam vandaan komt. Wie hebben ook de bijnaam Schoorsteenveger? En de, ja, Ja, Schoorsteenveger. Maar en wie komt ze door dan weer aan? Omdat mijn overgroot... nee, van ons zijn het nooit in het zo geweest. Nee? Wel, Oh. had ze wel een van hetzelfde, maar dat was geen familie, het waren weer een andere familie hetzelfde. Die de show wegen. Maar Anneke Tanneke zit net dat Ja. alles van Zelder, dat dat familie is. Dan noemen ze, ons noemen ze dan meestal door, die van de showvegers. De showveger. Jan, doe was toch ook showwegen? Ja, show Ja. wegen. Dat is toch ook geweest? Nee, nooit. Nee. Dat is waar, wie komt ze dan aan dan? Hè? Wie komt ze dan aan dan? Uit de struikjevis. Nee, maar iedereen heeft die zo in de bijnaam van vroeger. Oké, maar die van Scheffer noemden ze dan de klets. Maar waarom klets? En die van Jan die Die houden kuil. zich ergens. Als hij... Oh, dan kletsen die erop. Ja. En dan Molly, De wat? de Molly, de Fleur. Ja, maar waarom Of dat ze Heilige die God. allemaal zo noemen? Allemaal, Ja, dat weet ik niet precies. Hè? De mollies, weet je gewoon niet waarom. Ja, dat hebben allemaal hadden zo vroeger in de bijnaam hier in de veld. Ja. Dat is gewoon de families, hè? Ja, wie En nou? meestal kent hij ook iedereen zo. Iedereen kent zich hier. Ja. En dat is fijn. Jawel. Ja? Ja, ik zou je ook nog niet meer weg willen. Want ik heb 7 jaar in Venlo gewoond. Dat is nog één. Dat Maar komt ook- nee. Dat is ook hetzelfde. Daar. Ja, Kom uit, Venlo. niks voor mij. Dat is ook niet. Hé! Mintjes, jongen. Heeft hij een slecht geweten of zo? Nee, Nee. Een camera-schuw. Nee, ik zou het niet weten waarom dat het zich omdraait. Normaal komt hij altijd niet, joh. Zou wel slechte dagen hebben. hè? En Anneke Tanneke, hoe lang woont ze hier nou? Nu zeg het 5 jaar. Ik heb Ja. eerst 4 jaar op de Brede Weg gewoond. Want dan ben ik hartstikke blij dat ik toch weg ben. Maar hier zit ik fijn. Hier, joh. Wat is het echt? Er zit echt kort bij de binnenstad. Ja, Het alles is super bedankt. rustig. Ja, ziekenhuis, doorstation, stad, alles is bedankt. Ik zit En- echt centraal. En wat woont hij aan het pleintje van alles gaat? Ja, ik heb eieren, lu en ik heb jongeren. Ja, Zoals heel dit? gezellig. Zoals dit? Nee, dat werd ook 50. Ja, ik wil net zeggen. 37 dagen. Nee, Angermond, 50, Sarah. Ja, rustig, 50? Ja. 50 werk al. Och. Jo, Ik dacht dat je jong ook al even mee gaat wonen, maar dat valt dus niet. maar zoveel weet ik Ja, dat wel. dacht ik wel. Ja, ja. Maak altijd gekheid. Hè.
Ja, volgens mij is dat er een... Nee, dat is een leuke, goede buurman. Dit is niet gauw serieuze val. Nee, dat Maar is even geen als het moet wel, grappen maar maken. is niet. De hele iedereen voor de gek. En toen, wie zag ik nou nog bij dich in de woonkamer lopen? Dat is een goed geprocedeerde Asielzoeker. asielzoeker. Serieus? Daar was Ja. een kameraad mee. Ja. En op een gegeven moment zei er, donderdag moet ik trouwen. Ik zeg, wie donderdag? Ik zeg, hoe is het hier? Ja, weet ik niet. Ik kom wat een sweet sigaret roken, doe ik ook. En ik zeg, toen is het niet waar we naartoe. Nee, ik zeg, we stappen in de auto. Ze zijn met de auto gestapt, heb ik ze spullen opgehaald in boxen. En sindsdien is hij heen, want hij zette ze op straat zonder legitimatie, zonder geld, helemaal niks. De mensen kunnen geen kant op. En ik geef de onderdak, die woont hier niet, maar ik geef hem wel onderdak. Maar waarom heb hij geen legitimatie dan? Ik weet het niet, die krijgt er niet. Heb hij geen paspoort? Die krijgt niks.